schoolvakanties binnen weer om. Iedereen is wat dat onbelangrijk wel los. Maar er zijn mensen op vakantie in onze provincie en die treffen het prima deze week. Het is simmer en vakantiewaar. En daar lijkt het dan geen einde aan te komen. Maar toch zal er dus een inzinking komen. Misschien het komende weekend, misschien begint het een week. Maar dat zeggen we dan vanzelfs. Deze week staat nog bal van het simmerwaar. Maar simmertemperaturen en eerst nog flink wat zinnen. Juni is er ook nog zinnen. En juni hebben we om 8 uur heen nog een temperatuur tussen de 20 en de 22 graden. Vierders neemt de wind nou en vannacht 10 en 14 graden de legere temperaturen in het oosten en het zuidoosten, de hegere temperaturen op de eiland. Wien is er haast net zwak of matig, die neemt au uit het eerste naar de eerste mei. Dan moet nu die. En die met zinnen. De zinnen gaat de oer gewoon. En we hebben temperaturen die er wijzen maaien. 21 en 23 graden, een warme dag. En de wind, nou die is er ik haast net zwak of matig en die komt uit het maar de eerste mei. Maar maand juni nog zo'n 21 graden om een uur wachten en dan het fruitsjoch. Op wijze zo'n 22 graden, dus een warme dag. Zinnen, bewolking en droeg. Op toonsje zo'n 21 graden, zinnen, bewolking en droeg. Op vrijdag zo'n 23 graden, een warme dag. En op een ei zinnen, bewolking en droeg waar. Ja, het weekend, het spant er een beetje om. Maar we moeten morgen maar weer even in het baarsje.